Gerson Bonifacia, welkom in de uitzending. Dankjewel. Ja, je gaat voor ons enkele pauzenummers ten beste brengen, mag ik wel zeggen, uit je debuutbundel Ik heb een fiets gekocht. Ja. Ik zou zeggen, ga je gang. Yes. Passagier. Ik heb een gedicht geschreven voor mijn ongeboren zoon. En het gedicht heet Passagier. En ik leer hem de taal van de goden. Ik leer hem poëzie. Ik leer hem inzichten van een 11 eeuwen filosofie. Ik leer hem in balans staan over zen en chi. Ik leer hem over dyslexie. Waarschijnlijk is dat hem overkomen. Ik leer hem hoe hij dat kan overkomen. Ik leer hem te luisteren naar de stemmen in zijn dromen. En ik leer hem leren. Want leren is niet meer dan het begrijpen van verbanden en relaties. Ik leer hem over concentratie, naties, reïncarnatie. Ik leer hem visie. Grondslag van motivatie. Ik leer hem hoe hij onder druk om kan gaan met prestaties. En ik weet, ik kan je zoveel leren. Ik hoop uiteindelijk dat je het zelf gaat ervaren. Ik hoop van jou te leren als vader. Ik hoop de beste te zijn op aarde. Ik leer waarde hechten aan je naaste. Want dat is onderdeel van wie je bent. Ik kan al mijn lessen met je delen. Ik kan je helaas niet vertellen wie je bent. Ik hoop dat je op zoek gaat naar wie je bent. Ik hoop dat het lang duurt. Ik hoop dat je luistert naar je hart als die je bijstuurt. Ik hoop het voor je. We eten liefde als eerste maal. Ik kook het voor je. Ik loop het voor je. Ik schrijf een gedicht voor mijn ongeboren zoon. En het gedicht heet Passagier. En ik leer de taal van de goden. Ik leer poëzie. Ik leer je spreken op de golven van de wind als symfonie. Ik leer je over utopieën. Je geest is slechts een passagier. En wraak, dat is geweld, maar op je eigen ziel. Kwetsbaar, maar niet fragiel. Perceptie maakt het onstabiel. Ik leer dat uiterlijke verschillen wel degelijk bestaan. Maar maak je bewust dat als jij verschil wil maken, dat het van binnen zou moeten komen. Ik laat je luisteren naar I Got Life van Nina Simone. Ik leer je dromen over bomen. Ik hoop dat je woorden binnenkomen, zoals ze bij mij binnenkwamen. En ik leer je astronomie, wetenschap der hemellichamen. Ik vertel je de milestone altijd samen van mij, je oom en je grootvader. Ik leer je zonder zijwieltjes te fietsen, want succes gaat over falen. Ik vertel je verhalen over superkrachten die diep in je onbewuste schuilen. Ik hoop dat jij mij alles kan vertellen. Ik leer je dat mannen ook huilen. En ik leer je dat de mensen die onbegrepen worden vaak de mensen zijn die voorlopen. Ik leer je om te gaan met verleidingen, voor je kijken en doorlopen. Ik leer je dat de mensen die onbegrepen worden vaak de mensen zijn die voorlopen. Ik leer je om te gaan met verleidingen, voor je kijken en doorlopen. Ik hoop dat je zo van het leven houdt, dat je op kan staan zonder wekker. Ik hoop dat je in mijn leven brengt, dat ik op kan staan zonder wekker. Mijn zoon, het enige dat verandert, is dat verandering blijft. Ik schrijf een gedicht voor mijn ongeboren zoon. Maar ik hoop uiteindelijk dat hij het niet begrijpt. Ik hoop dat hij zijn eigen script schrijft. Want we leven nog voor zijn tijd. Dus tot die tijd schrijf ik dit gedicht. Dus eigenlijk voor mij. Ik schrijf een gedicht. Voor mijn ongeboren zoon. Ik noem het gedicht Passagier. Dankjewel. Wauw, heel mooi.